Hey, wat leuk dat je kijkt! We gaan weer lekker bewegen vandaag. En dat is hartstikke leuk en goed voor je. De beweegcoach begint met een leuk spel voor kinderen. Doe je mee? Hallo, ik ben Chantal en ik ben een beweegcoach. En ik laat verschillende vormen van bewegend leren hier zien. Ook verschillende bewegingsvormen laat ik meteen zien. We beginnen makkelijk. Je doet gewoon 1 tot en met 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. En natuurlijk ook meteen terug dat ze aftellen. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Om het dan weer moeilijker te maken, doen we er even afdekken. Zodat ze alleen nog maar de even getallen springen. Dus 2, 4, 6, 8, 10. Dit kan natuurlijk ook weer andersom, dat je de oneven getallen laat zien. Wat je ook nog mee kan doen, is vormen. Zeker de onderbouw. Kleine kinderen moeten vormen leren. Driehoek, vierkant, cirkel, rechthoek. 1 been, driehoek, vierkant, cirkel, rechthoek. Hetzelfde kun je ook doen met kleuren. Roze, blauw, groen, geel. Blauw, geel, roze, groen. Ook om de tafels te automatiseren, het is veel leuker om het in beweging te doen. Hier gaan we de tafel van 3 doen. Spring op de 1, 1 keer 3 is 3, 2 keer 3 is 6, 3 keer 3 is 9, 4 keer 3 is 12, 5 keer 3 is 15, 6 keer 3 is 18, 7 keer 3 is 21, 8 keer 3 is 24, 9 keer 3 is 27, 10 keer 3 is 30. En ook dit keer kun je de letters afdekken, de cijfers bedoel ik natuurlijk, om het moeilijker te maken. Niet iedereen heeft natuurlijk een ladder thuis. Je kunt ook over blaadjes heen springen, je kunt ook over schoenen heen springen. Bedenk zelf maar iets creatiefs. We gaan nu letters oefenen. Dat doen we dit keer met een bal. Ook weer een leukere manier van bewegen. We gaan hier stuiteren. Pauw, hout, grijzen, ijzer. Zeker voor de voetballers onder ons. We willen liever niet met de hand. Je doet liever met de bal. IJzer, grijzen, hout en auto. Blijf variëren in de woorden, zo blijf je een beetje up-to-date met de letters. Laat je nog meer vormen zien van spelling. Met ik, hij, zij of wij. Verzin verschillende woorden, kaartjes trekken, welk woord je moet gebruiken. Bijvoorbeeld ik beweeg, zij beweegt, hij beweegt, wij bewegen. Ook hier kun je variëren, 1 hand, 2 handen, zie gooi je hem omhoog, vang je hem, omhoog klap opvangen en dan stap je weer verder. Wees creatief. Heel veel plezier met bewegen en met leren. Succes! Ook voor mensen met een beperking is het belangrijk om in beweging te komen. Iedereen kan sporten of bewegen, ongeacht leeftijd of beperking. Doe maar lekker mee. Hoi, ik ben Elfie en ik ben beweegcoach en ik heb vandaag voor jullie een paar leuke spelletjes bedacht. Bewegen jullie lekker met me mee? Met ballonnen kun je heel veel leuke spelletjes doen. Ik heb hier een kleine ballon bij me, maar je kunt ook met grote ballonnen spelen als het wat moeilijker is. Daarnaast heb ik een isoleerbuis vandaag als tennisracket om lekker met elkaar te tennissen of alleen een balletje hoog te houden. Probeer zo vaak mogelijk de ballon in de lucht te houden. Of speel met elkaar over. Een ander leuk spelletje wat je thuis kunt doen is spelen met sponsjes. Sponsjes en emmers en een lijntje neerleggen. De bedoeling is dat we dadelijk sponsjes gaan gooien in de emmers. Je probeert zoveel mogelijk punten te scoren. 1, 2 of 3. Of je probeert dezelfde kleur in dezelfde emmer te gooien. Probeer zelf wel leuke creatieve dingen te bedenken en speel er vooral op los. Net mis. Oh jee. Zoals je ziet wil ik nog even oefenen, misschien kun jij het beter. Veel beweegplezier en denk vooral in mogelijkheden. Dit was het voor vandaag. Bedankt voor het kijken en het meedoen. Tot morgen!